C'è una tua maniera ma preventi, ora che pica pica tal live, a nostra commissa, un nostro himno di Corsau, bang ora, nostro locale. Canta grandeza di Corsau, Israel, arranca declama. Corsau nos taximamos, arriba tu nación, oh gloria nos canta, y eternos corazón, nos pueblo de su lucha, mas siempre nos fe y logran en tu tiempo victoria contra amor. Nadinos partim e isla prospera, labramos uni forza, vacina triunfar. Nos patria nostra honor y lealtad, esposa y bandera, unión y nos nació. Nos vida lorda, madura nos país, luchando viva libertad, amor y comprensión. Y ora nostra eufaigas nos urda recordar, Corsau su solo y playana, orgullo de nosotros. Danos gloria, Creador, tu tempo y sin fin, así nos vino. Danke, sei kamatang nos himno nacional de Corsau. Especial de sa palabra de Bombini, ni kapasap palaka, Mesora, by dos organizadores ng DA, evento kawe tardi, Sra. Margaret Olina, y también Fanyo. Ito pa sa palabra de Bombini na Margaret Olina. Magtardi, Torino presente, Magtardi, dank Nino. Op 17 augustus 1795 begon onder leiding van Tula de opstand Plantage Connecticut. De verzet op Curaçao samen met Bachar Tapata, Luis Mercé en Pedro Macau. Zijn boodschap was duidelijk: wij zoeken onze vrijheid. De regering van Curaçao heeft Tula
al in 2010 uitgeroepen tot nationale held. Pas op 3 oktober 2023 heeft de Nederlandse regering Tula officieel gerehabiliteerd als verzetstrijder. Daarmee werd de eer hersteld van Tula een lange tijd in de Nederlandse geschiedenis weer beschreven als crimineel. Maar rehabilitatie alleen is niet genoeg. Onze geschiedenis moet niet alleen worden verteld tijdens de herdenking op 17 augustus. De bevrijdingsstrijd van Tula moet worden doorgegeven in gezinnen, scholen en overal met de bijbehorende verhalen. Maar de nieuwe generatie kan pas vertrouwen naar de toekomst kijken wanneer ze weer zien waar ze vandaan komen. Tula had courage, moed. De moed om op te staan tegen zijn onderdrukker. De moed om vrijheid te eisen. De moed om te zeggen, dit onrecht accepteren we niet langer. Hebben we de moed van Tula in onszelf? Hebben wij de moed om ons te verzetten tegen onrechtvaardigheid? Hebben we de moed om onze stem te laten horen wanneer onrecht wordt aangedaan? Hebben we de moed om onze kinderen te leren dat vrijheid niet vanzelfsprekend is? En hebben wij de moed om onze geschiedenis te blijven vertellen? Courage, niet alleen een woord van het verleden, maar een opdracht voor de toekomst. Dankjewel. Danke, Margaret. Ela dona explicação de evolução com a tua lugar de Tula com a comissão na AIA 25. Então passa a palavra mesora para Fanny Hoy. Danke, Dino. Mi stemde mas duro budurende. Is oké? Zie, ik zeg het duro para mim. Dames en heren, welkom. Welkom bij de viering van Dia di Tula. Want zoals Margaret het net al zei, 17 augustus 1795 hebben we tot slaafgemaakten op Plantage Clip besloten om al het werk neer te leggen en voor hun vrijheid te gaan. Mijn naam is Fanny Hoy, ik ben voorzitter van Stichting Dutch Caribbean Historical Event en samen met Margaret Paulina van Stichting Denk aan je toekomst hebben we besloten om ook hierbij samen een eenheid te vormen om Dia di Tula te vieren hier in Rotterdam. Wat je vandaag kan verwachten hoort je zometeen van Dino. Ik heb beneden hier een kinderhoekje en hierboven is natuurlijk de aula, is natuurlijk ook wat feest. Het is fijn dat we dat hier samen kunnen doen in de vernieuwde Hillevliet. En we gaan een gezellige dag van maken en wat je kan verwachten. Ja, je gaat in ieder geval naar huis en je gaat altijd weer wat leren. Op Papiament zeggen we, bom tabai, sin sinyanara. En dat gaat vandaag ook gebeuren. Je gaat naar huis met kennis, je gaat naar huis met meer kennis, maar sabiduria. En belangrijk is wat Margaret ook zei, Tula had courage, Tula had moed, Tula had een inspiratie. En dat is ook ons thema van vandaag. Ik kom straks bij jullie terug met een film en dan gaan we ook daarover met elkaar in gesprek. Ik ben benieuwd naar jouw courage. Ik ben benieuwd wanneer jij bang was, dat courage jouw enige middel was om verder te gaan in het leven. Danke, Fanny. Wanneer ela visa, Fanny tinha parte de kinderhoekje, die se kirato da bem com o film, pero nós também seguimos o programa, passamos de programa carregar com hobby informação, anto de qual nós também sim, maneira Fanny visa, nós também intercambiar, que se kirato nós também que algo great, também damos na mes, lo vai forma parte de inteira totalidade tawe, sim nós lang tava sa, ubos na loucura siete bom, ok? Lá vamos para comissão. Danke. De kinderen mogen nu naar beneden samen met Fanny. Oké.
Siya na, nós temos que kita sintao piawe. Okay, nós trabalhamos em hopi informação, nós trabalhamos em hopi, nós trabalhamos em diferente, hindi ko nabindo na album spoken word. Anto, nós trabalhamos em ativo, okay? Nós trabalhamos em ativo. Paso awe nós trabalhamos reta nos mês. Que nós trabalhamos assim? Nós trabalhamos reta nos mês. Itim dos acompanhante da manaurato, diba? No? Sa mga kumisa ko party, kami na nós trabalhamos reta nos mês. E dos acompanhante ng Opi importante e prome parte come tabayasi tipo gozo. Opi importante. Ando ta album de kere kultura ne conoce. Deus. O sa awe nos tabay kono pa. Kensa kita kono pa. Kensa kita kono pa. Kono pa. Okay. Si. Okay, mamira. Kono pa. Okay. Clock. Si. Kung nós tabay uni, okay, asini. Nós ta kono pa. Nada bisa, kung ta kono pa ka buya, kung ta kono pa ka dena, pero awin nós tabay kono pa. Anto nós tabay kono pa kutula. Paso nós tinkos diasi. Nós tinkos diasi, o elasi kuno sa laga na mitad. O ela kumisa kuni. Okay? Okay. Kasi namun din ginawalay. Okay, boko. Kalau pusa sa akin ka ba ni? Ambo. Okay. Nawe tula me kono pawe tula. Ay tula tayora nosta kono pa kutula. Tula me kono pawe tula. Ay tula tayora nosta kono pa kutula. Tula me kono pawe tula. Ay tula tayora nosta kono pa kutula. Okay. Momento kutula ayora. Tur ayora kuni. Na momento que la decidí ko awak pinita starte lucha nanga uni isigi kuni. Nang uni unto sigi e lucha awe nos porta para akin. Nos porta liber. Nos porta liber danki na e lucha punanga kumisa. Tumoy ang proclamo sa kita. Sinano ako no pa, sinano uni, awe no suporta sin dati niya aula aki, recordando o celebrando nos libertad. Okay? Paso na kono pa. Anto awe, desi ja, awe nos taba su promesa, nos tabi tabang kono pa. Anto nos bang kono pa, nos tabang trari ba ture koslan, kunos tingku kono pa, kunos tingku uniunto, logra llegar nos libertad. Paso ainda queremos, nos está completamente libre. Nos não está completamente libre. Nos está mará. Ainda nos está mará, Então nos tem que virar completamente libre. Libre de nos pensamento, se dá para mim. Libre de nos forma de água, libre de nos forma de papia, nos forma de expressar. Libre de buscar nos direitos. Panglang ta para awe. Desde Jawe, nós temos que permitir que nós está kono pa. Lang te salibay para nos porta livre de verdade. Ok? Nós estamos perreto aí? Nós estamos perreto aí? Ok. Mira, tu rin tawa de maneira. Ok. Sim. Me está papiando algo por não está verdade ou algo por. Nós estamos compreendendo, pastor, tu rin ta. Marca la visa. Voor de Nederlandstalige uitgenodigden. We gaan samen aan elkaar hechten, verbinding doen. En dat is wat Dino gaat ten horen brengen in de liedjes met onze tamboer en chapeau. Ja, oké. Mino dapat sakit na tingas na tanto hindi mas kuta comprende idioma holandés. Pero nós estaban con el hecho rato,
Ike paturende repetir comigo, anto para as pessoas vão começar com a promessa lá que nós tigo bagasi para qual, ok? Now etula me kono pa etula, ay tula kayora nos kono pa tutula, etula me kono pa etula, ay tula kayora nos kono pa tutula. Tula te conoce, tula te conoce, tula te conoce, te conoce. Ei, um aplauso pro senhor aqui, ok? Tula me conopa tula, ai tula ta llora no está conopa tula. Tula me conopa tula. Ay, tula tayora no está conopa tula. Okay, we tula me conopa tula. Ay, tula canta no está conopa tula. Okay, tudo lo que tula se nós tivesse com ele, alles wat hij doet, gaan we samen met hem doen. Okay, we gaan vast aan elkaar binden. We gaan echt voor die strijd. We gaan echt voor onze echte vrijheid. Ok? Pampereto national. Prometo nos vai que parte de spoken word. Pampereto na. Miti algum reto que para nos banco ne promessa, assim nos meses promessa aqui, que nos banco essa aqui na. Justiça social. Tranquilidade mental. Dos são importantes. Da dos reto, awe mi ke pabumis sa bumis po ta reta bumis kung nos tabang pana. Nos tabang sali pana. Willie. Puti un reto kung lobo ke pa nos baipe. Ver bumis. Escucha otro. Ile bisa dos reto importante. Van ser nos mes, anto van escucha otro. Union, ela vigilante droge. Als we nooit van toelaat gehoord, zouden we nog steeds vastgebonden zitten. Oké? Dat is echt belangrijk. We moeten die stap nemen. Echt. Als we die stap nemen, dan is het alles, dan gaat alles wel rustig mee en dan zie je aan het einde wat je had gelukt. Oké? Dus we een tikkie die bij spoken word. Zo we nog steeds pariende hoe lobby doen al spoken word. Ken sa ik dat spoken word, spoken word. Spoken word. We speak murato maar skibi algo aqui. Na papiamento, ito bisa, ito é força, é maneira de expressar sentimento não. É porta qualquer sentimento, seja sentimento de tristeza, é sentimento de alegria, é sentimento de protesta, é sentimento de luta, pero de uma forma de combinação de arte de palavra. Zie de spoken word. Is de enige manier om met welk gevoel dan ook het uit te drukken, of het nu gaat om gevoelens van vreugde, depressie, verdriet, protest of geluk, in een woordspel. Dus is saki dat is spoken word. De forma como vai expressar o contento, o alegria, o tristeza, o escuta preocupado. Então, nós também do honor da vrijheid.
e libertà, e coraggio, e moed. Passina nos por mira o nos stando por. Passou nos portion, querido. Ok, nós trabalhamos é primeira persona que trabalha trece para nós sua declamação. Então nós temos barigo nos chat que a companhia para nós doar ritmo of Willie Noke. Não, Willie Noke. Aplauso para Willie. Ik laat Willie mesmo introduzir seu mesmo está conosco aqui então Willie. Goedemiddag dames en heren, welkom op deze mooie gelegenheid. Ik ben Willy de Hoen. Ik woon al 50 jaar hier in Rotterdam. Ik heb dit jaar een lintje gekregen. Ik ben 50 jaar bezig met danslesgeven hier in Rotterdam. Verhalen vertellen. We gaan naar hogeschool, Abeda College, Zatkin College. Clubjes, verhalen vertellen. Onze levenverhaal aan de jongeren, want de jongeren die denken altijd, de ouderen zitten achter de geranium. Nee hoor. De ouderen zijn heel actief hier in Rotterdam. En we genieten van het leven en we delen met elkaar. En dat doe ik ook al 50 jaar hier in Rotterdam. Nu ga ik jullie vertellen van het boek van Canada Zet. Mosanena is John Wilman. Mosanena betekent de jonge dame. En John Wilman de heer Willem. Het gaat zo. John Wilman en Mosanena zaten op de bank onder de tamarijnboom. En ze zitten te discussiëren met elkaar. John Wilman kijkt naar Mosanena. Mosanena, hoe gaat het? Goed, meneer John Wilman. Want al die gezeur viel Mosanena in slaap. En ze droom. Droomt ze. Net als je vriend, die zit te kijken. Zo zat Mosanena, heel ver te ontspannen. Ver hoort ze een stem. Mosanena, Mosanena, ga naar het bos en rap een paar takjes. Dan kunnen we koken in de oven. Mosanena pakt de hakmes en liep naar de bos. Van ver zag ze een hele mooie boom. Een hele dikke, gladde boom. Weet jullie wat het heet? Kibrahacha. Ze pakt de bijl en liep naar de boom en begint te hakken. De boom was zo sterk. Ze begint te zweten. Van ver hoorde ze een roes. Ze keek om. Ze zag niemand, maar ze hoort wel de stem achter haar. Ze pakt weer de bijl en begint te hakken. Mosanena, Mosanena, waar je bezig bent, lukt je niet. Ze draait om en kijkt. Er stond meneer Wilmo. Mosanena, Mosanena, loke o Santa Hasi, o Sanota Logra. Wat jullie bezig zijn, lukt jullie niet. Mosanena kijkt achter. Wat bedoel je mee in het Wilmo? Jullie zijn bezig met opstand, toch? Jullie zijn niet goed voorbereid. Luister even, meneer Wilmo. Waar we bezig zijn we heel goed bezig. Maar we krijgen geen kans van jullie. Nee, Mosanena. We voorbereiden jullie allemaal. Bereid je wat je mee bezig bent. Stel je voor met elkaar, eenheid met elkaar, en dan kunnen jullie lukken. Dat hebben we gedaan. Meneer de pastoor ziekte komt bij ons. Bid voor ons. Maar Tula staat op en zegt, we zijn toch ook kinderen van Jezus, toch? Ja, maar jullie behandelen ons als dieren. Nee, Mosanena. We behandelen jullie heel goed. Nee, Joëlmo.
Tendemos cosa que luister even hier, meneer Wilm. Maar we worden brutaal en emotioneel. Daarom lukt het jullie niet. De emotioneelheid moet jullie even kalmeren. En praten met elkaar. Proberen iets te bereiken met elkaar. Luister even hier, meneer Wilm. En papi me zegt, nou, hoor de mi cabeza. Zie je wel, Mosanena? Je wordt emotioneel. Zit met elkaar en voorbereid wat jullie bezig zijn. Sta met elkaar op. Geef elkaar de hand. En dan lukt je dit wel. En nog steeds doen we dat. Nog steeds hier. Overal waar we zijn. We kijken elkaar aan. Kimbotan, die wij schoon. Dat zeggen we eerst. Min conocemos. Wat wordt er geminamen? En dat zijn die kleine dingetjes. Want we zeggen net tegen hem. Blijf jezelf. Dat heb ik altijd gedaan. Geef naar elkaar de hand. En dat doen de meesten die geschoold zijn. Die kijken naar de lagere. En die stoot die lagere weg. En dat is fout wat we doen. En wat ik doe, ik steek mijn hand uit. Ik neem je mee. Als ik voel jij dat mij naar beneden trekt, laat ik even los. En vraag aan jou, wat wil je hebben? Wat wil je doen? En zo lukken we het in het leven. En onze doel, wat we willen bereiken. En dat heb ik gedaan in die 50 jaar. Ik heb veel bereikt. Mijn huis is een soort Antillenhuis. Vroeger huurde ik mijn kamers. Nu doe ik het niet meer. Je wordt in de maling genomen door je eigen mensen. En wanneer je zegt tegen hen, je hebt me nooit geholpen. Al dus heb je hand uitgestoken voor hen. Dankjewel. Dankjewel, Willy. Straks komt Willy terug voor een spoken woord van meneer Maku. Moed betekent dat je ondanks die angst toch opstaat. In 1795 besloot Tula op te staan. Niet voor zichzelf alleen, maar voor velen. Hij sprak mensen aan op hun kracht, hun menselijkheid en hun recht om vrij te leven. Zijn woorden voorspelden zich van plantage naar plantage en woorden van die hoop brachten. Toen hij wist dat de weg gevaarlijk was. Hij wist dat er gevolgen zouden zijn. Toch koos hij ervoor om de weg te kijken. Oké? Essa identificar com coragem. O Mr. Dine. Mas que com leu of difícil caminho da tapar-se, vai bem. Toma a decisão abo. Começar a war. Toma a decisão. Maneira mabisa vos na kinang. Tula wist dat de weg gevaarlijk was. Hij wist dat er gevolgen zouden zijn. Toch koos hij ervoor om niet meer weg te kijken. En não abrir wat para trás. Ela sigue para sua meta. Para lo que ela pone, com ela bayas. Oké? Toch, het was een doorzettingsvermogen, alhoewel hij wist dat de weg. Oké, er zouden gevolgen zijn. Ik ga toch door. Want ik moet mijn doel bereiken. Dat was vrijheid. Oké? Oké. Quem sala tem uma poesia. Quem recita algo para nós. Por mim conhecido. Tem um ende que tem algo para nós recitar para nós. Tome coragem. Tome coragem. Oui, een spoken word, oui, een spoken word. Kan ook in Nederlands, in Engels. Oui. Of moet ik zelf kiezen? Moet ik zelf kiezen? Ik zie een paar gezichten die ik kan kiezen, die ik kan zeggen, oké, ik kan er naartoe. Oké. Agora, a mim também recita, por mim que eu sei que vai recitar uma poesia de mim mesmo.
Anto, después nos tabay cook poëzia, que nos mes tabay escribir, arte die palabra que nos mes tabay creëren. Ik ga nu eentje voorlezen van jullie, van mijzelf, en daarna gaan we samen één maken. Daarom heb ik hier deze klad meegenomen, want we gaan samen vandaag onze eigen gesproken woord. Straks, iedereen gaat deelnemen, iedereen zegt tenminste één regel, 2 woorden. En aan het einde gaan we kijken wat het is geworden. Hoe mooi het is geworden. Het was net als ik net had gezegd, het moet vanuit je hart komen. Het zijn de gevoelens die jij naar voren wil geven. Het kan blijheid zijn, het kan iets wat verdrietig is, het kan een protest zijn, maar samen gaan we het zo meteen maken. Dan moet ik niet bij. Preto mitad, pero orgulloso mitad. Preto. Herencia de também cruz e na niche prometo. Pero toch orgulhoso mitad. Mitad preto. Preto passado e luta. Cana, brinda, lanta cai. Pero pawe por a feliz. Preto mitad. Orgulhoso por turno logro ng local e internacional. Preto mitad. Pero com coragem. Coragem para me sair para outro preto não. Preto mitad. Caminha de mi sangre da core. Herencia de trabalho. Herencia de lamento. Pero na mesma maneira, herencia de luta. E também triunfo. Preto mitad. Super orgulhoso. Comida preto. Passou. Exato mitad. Preto. Mescos com um herói. Tula. Qual luta. Awe. Nos corta. Preto. Mescos com mais e mais herói. Maneira. Martin Luther King. Preto. Maneira abo. Maneira abo. Pero com alo me corvisa. Onda com me trava me pia. Me por smile. Tranquilo e visa. Me dá orgulhoso. Dica. Preto. Ik heb een beetje over onze huidskleur gepraat net. Deze donkere huidskleur. Wat we allemaal kan bereiken en wat we allemaal gaat bereiken met deze huidskleur. We zijn helemaal niet dom. We kunnen veel. Maar de dag die we samen gaan, de dag die we elkaar vasthouden en zeggen, we gaan samen voor dit doel, zullen we zien hoeveel dingen we gaan bereiken. Twijfel nooit in jezelf. Preto não desconfiar de momentos. Passou por por. Ok? Maneira William disse, não balota a momentos. Preto, je kan. Hindi ba tuloy nilang tapara o award ng ibang bisa? Mike, mipor, hindi ka ba ito? Okay? Rafta mami. Mike, mipor, mitabaipe.
Mite, mi por, mi kabaipe. Ik kan, ik wil en ik kan voor. Mite, mi por en mi kabaipe. Ik kan, ik wil en ik kan voor. Sorry, ik wil, ik kan en ik kan voor. Passional, bisa ko mungkin mas, tur lah kami tidak nego. Ertinya lah. Ya kita rasa, kami tidak masa. Nanti asawo. Ok, para bom, essa aqui da nossa promessa que nos hacía. Nossa sua promessa, vamos cumprir com isso, né? Vamos que luta para nos virar em não unir, o nos não tá brinda outro, ok? Mira com quanto ele por forma evento, da união, Fanny, marca a unir e forma evento. Mira aqui quanto ele tá unir bem, tocadona, tour, allemaal. Iedereen samen. Het is een samenwerking die vandaag deze hele activiteit een grote activiteit maakt. Muzikanten, mensen die dingen verkopen aan drinken, eten, aan hoofddoeken. Iedereen samen vormt één. We moeten een familie worden. Ora non sta un famiglia claro con nostra logra. Ok? Unión ta si forza. Unión ta hasi. Opi forza. Nostra mira, Mama Cultural alla 2026 também a sua presença vindo da sua cooperação com o evento Unidade. Sorry. Opi mal maneira me tem dos ayudantes aqui, introduzir você agora. Daqui está dando gana de papia, não introduzir. Katia, niet kennis laten maken met mijn twee muzikanten, met mijn twee jongens hier. Die eentje op de Marie, die is Quincy Rafi. Rafi Lagos para te diba. Rafi a la Quincy. Okay. En die andere is Ali. Die heeft de Chappie. Chappie. Doe zo met de Chappie, zo dat die mensen kunnen zien. Ali. Doe zo met de Chappie, laat die mensen zien. Wat is Chappie? Dat is een muziekinstrument. Typisch muziekinstrument die we gebruiken. Oké? Een hak. Oké? Nós estamos construindo nosso próprio poesia, nosso próprio arte de palavra. Nós estamos entrar agora aqui com nosso mês arte de palavra. Quem quer começar? Quem quer começar? Dame Rafael para nós terem aqui coragem. Como é isso? Ik zal als eerste beginnen. Leo gaat een woordspel met ons maken, zodat wij dan een spoken woord kunnen van maken vanmiddag. Zal ik eerst beginnen? Ik ga eerst. Ja, maar we zijn multicultureel vandaag. En Leo heeft uitgelegd in de Pocketlens en ik wil het doen. Maar ik ga het woord in de Pocketlens doen. Mag dat? Margaret heeft de start en begon met moed.
Moed. Moed met the day. The day van Derek. Ik schrijf een beetje dokter, maar... Wees jezelf, Serbomis. Los que no siguiente en el vai pone su próximo. ¿Cómo que sabe también? ¿Escribe, por favor? Pwede bumis, tapos silipay lang. Okay. Serbomis. Fe. Serbomis. Sige, baik ilan. Aha, nos yung manera aqui. Mut, ela vem com Sukurashi. Tapi saya dapat dari program. Saya sebut dengan ulang. Stop pipa yang bangun hasi. Stop pipa yang bangun hasi. Laten praten. Achter. Laten praten. Achter. Laten praten. Achter. En doen. En gaan doen. En gaan doen. Acepta que mudar e triunfar. Acepta que mudar e triunfar. No envidiamo, ma join me. Nasa ako ba?
Oké. Bedankt voor al het mooie inspiratie van jullie allemaal. Dan word ik aan de best in huiswerk. Nu ga ik mijn huiswerk doen. Jullie hebben mij echt een grote taak gegeven. Maar kom goed. We gaan er iets moois van maken. Oké? Nos te van algo bonita. Maar ze zaken zijn die was dan corazon. Dit komt vanuit jullie hart.
Dus we gaan iets mooier van maken. Oké? Nos tabang tra algo bonita, di corazón, pues aquí, anto nos tabay, mitabay lang kabusan, de mangyo, típico. Aquí dan? Ante típico, candela. Ano na ang visa? Candela. Awari ginabay din candela kinasyo. Ito ka doon ang danki, at inato nos ora nos bimbiatos kami expresene, kuto nos forza, e lo que kumusto ng mes, ayuda construir. Siya na. Ando bang sige, construir, lo que ku amor nos grande na, a construir. Oké? Dus we gaan ervoor. We gaan echt nu ervoor. Ik ga mijn huiswerk doen. Anto. Um aplauso, mas como virem da Bissami. Vocês viram, eu vou dar um aplauso, cantar. Een groot applaus voor de twee muzikanten. De ene op de barie en de ene andere op de chappie. Dus een groot applaus voor hun. Kanting ng prepara. Anto, dos culturista di Alma. Deze zijn twee jongen die vanaf klein, deze zeker, heb ik vanaf de klein echt een beetje opgeleid in deze cultuurwereld. Hij kan goed spelen, denk je maar niet. En ook dansen. Hij kan de culturele dansen ook heel goed dansen. En zingen kan hij niet, gelukkig. Anders kon ik te veel dingen. Nee. En hij was ook king, toch? Hij was ook king geworden in een grote culturele activiteit die wij op Curaçao hadden. Dus hij komt ook van een familie, vader en moeder. Beiden zijn ook echt culturele mensen, echt mensen die echt van de cultuur houden. Ze hebben eigen Oostengroep, een Oosterfeestgroep, un grupo de Seul, ng nesting, ng propio grupo de Seul também na Curaçao, is na kwatente di hoy di Sembra Alegria, na também di e família di Sembra Alegria. Exato. Então nós temos a chapista com a Ali, com também da meditade um grupo de tambor aqui na, toca de Royal Crew, então tocador de chapi, e também por como se me mira move nunca. Pero o tocamento está suposto. Então toca mago, de bisabo. Deze slag niet. Deze slag wel. Het staat toe slanang. Anto, tapi si awin ang tambia bing pa-contribute. Típico na klaar? En nome lang. Kaya mo lang. Ah, okay. Ah, sí. Vivo en Tico Alto. Okay. Ano ba kaya mo? Anda incognito. Nog een keer komt de eenheid voor.
This way. Sino yung sin? Kaya sa kami yun. Kasi booster. No. Okay.
Oh, hey. Eso. Isso.
Basta bigas mo. Di nostra proprio passaggio presente o Italia di Minam. Nos disculpa pa tong prospectus yang bumbaya kung kung dapat napakumpong pero hindi na sitwasyon na kaya. Pero kalala na niya di tula wang ang tayo na kaya grande. Tuloy sa kultura na di nos na di tula. Dinos yung grupo, ating grupo Candela. Hindi Candela, no siya moso. Ito lang to, kapapasan, pupos ng kasona, pero kasona, may tumulong sa base. So, ganti.
So, lagi.
Avisado, eu tenho um push na Maria, nós estamos no push dele. Ai, aí estou push, achamos linda. Aí push doido, o push trapito, o push loco, o push valente. Aqui me push, vamos na moda. E come pizza, e come cavacucci, pushi, e come promette, a su boca da pizza, a su boca da prima, a su boca da prima, boca da prima, miau, io pushi. Ay, sí, tranquilo, no te guardes. No sé si
Nos futuro, mi hopi di Jena Consol, Molano, tu camina andante, nuovo, iba mercado. Anto, applauso per Sunamo, nos de me dushi che sunamo da su Denis. Oh? That's it. Thank you. Es un danza. Das que llama Ay no consumir.
Lima mandolim, un applauso per il nostro minuto del mandolino na mondo. German. Di mana del brutto. Di romanzi, e messa brutto, e messa Martina. Sakit tigo. Jona, nanti sakit tigo, ngapain potong nostra naik, bosan ngapain kita kayak desimak.
Isiya si Wata interesa em calco kasyong asimento ay casamento, divorcio, no? Tuso to kos grupo que puto kapabo, puto content bani talaga sa akin. Sakit dito grupo kung paano to kapabo na casamento, asimento ay divorcio, pagamento bolo, pagamento kas. Nada ko eh. Ok, un fuerte aplauso para Grupo Candela, típico Candela. Un aplauso para el Grupo Candela. Nós vamos seguir com o film. Ik heb hier 2 assistenten, 2 zijn ook voor jullie daarmee pega. Screen back. Mensen, vai um massa. Anto. Ik krijg mijn vader ooit die lantie. Ik ga even een uitleg geven over wat we gaan nu even zien van die mooie film. We gaan naar de mooie film kijken. Dus Fanny gaat een klein uitlegje geven over wat allemaal zal gebeuren. Buon tardi, dames en heren. Buon tardi. Buonanotte. Dank u wel, dames en heren. Als je naar Nederland komt, moeten we dan bon dia, buon tardi, buonanotte. Oude senhora, hoe zat het ook alweer? Die oren met de mag je bon dia.
Senhora, colete Milan. Tot hoe laat mag ik mensen wat leren? Tot hoe laat moet ik ze proberen naar persoon? Van 6 uur zo. Zie de koers die je origine wordt, dus van mijn piscina. Dus, bomberen van 6 uur 's ochtends Tot tot 12 uur. 12 uur 58. Had ik je horen binnen Bontardi? 11 uur 58 tot uur 58. Oké. En wanneer is het Bonochi? Bonochi, 12 mei, 23 uur 58, toch? Oh, dank je, senora. Dankjewel, ja, die mevrouw corrigeerde me net. Op je show is groente heel belangrijk. En je moet weten op welk moment je bon dia zegt, bon tardi zegt en bon noche. Maar ik pakte die mevrouw terug, want ze was helemaal vergeten dat op 23 uur 58 is Malduga. Dus bon noche lang geweest. En dan kan altijd maar staan dan. Kom eens aan je typico. Vond je het leuk? Ja, vond je dat muziek leuk? Oké. Ja, het was kort, ja. Ze waren ook ze waren heel vroeg, een half uurtje bezig om het. Jullie kunnen jullie dat voor mij afhalen? Dames en heren, kan die licht een beetje gedimd worden? Natuurlijk zitten hier mensen in de zaal die misschien nooit eerder de slavernij hebben meegemaakt of nooit eerder beelden hebben gezien. En ik dacht misschien is vandaag een goed moment dat u wat een film te zien krijgt, dat je een beetje een idee hebt hoe het toeging op Plantage Knip op Bandebal. Ik hoorde gisteren is een onderzoek gedaan, ik heb een nieuwtje voor u. Tula is niet op een schip gekomen vanuit Afrika. Tula is geboren op Plantage Knip. En de moeder heette Esperanza en de naam van zijn broertje ben ik vergeten. Snanko to Agrita Pika Pika, Jimmy Basilio, Avenoche lo dice senta na combinazione red, Tula en Nance, Riva Plantage Knip. En dan comprendemos que een persoon de lijf de puntra, waarom hebben we het over slavernij nog een keer? Zal ik je vertellen waarom? Het is belangrijk om je geschiedenis te weten. Als je je geschiedenis niet weet, dan weet je niet waar je naartoe gaat, dan heb je geen identiteit. Soms moeten we onszelf afvragen, waar komen we vandaan? Waarom eten we voentje met vis? Vraag je af, waarom eet je uitwerpselen van een dier? Waarom eet je de maag van een koe? Weet je waarom? Dat ons slaafgemaakten kregen alleen maar restjes van dieren om te eten. En dat eten we nog steeds. Dus weet waar je vandaan komt. En dan weet je ook waar je naartoe gaat. En dan kan je uitleg geven over je eigen bestaan. Over je eigen identiteit. Mevrouw die vraagt waarom we slavernij vieren. En die Tula vieren. We blijven het doen. 231 jaar. Ja, er was een of andere iemand op live op Facebook. Die moest ik even wat vertellen. We gaan zo meteen kijken. Ja. En je kan het straks nog een keer herhalen, hè, want dit blijft op Facebook. Oké, dames en heren. We gaan kijken naar de 24. Ja, dat was echt Hugo. Ja. Die gedrag was echt gedrag van Hugo. We gaan zo meteen kijken naar de film El Leyenda de Buchifil. Deze film speelt zich af op de Plantage Knip op Curaçao. Na afloop van die film kom ik hier weer terug en dan ga ik met u even in gesprek wat u ervan vond en wat u zelf het levensverhaal hieruit haalt. Ja? Malou mag aan. Veel kijkplezier. Geluid ook. Het geluid komt hier nou, maar hoe volgens mij. En deze film is, nou zie jullie zo meteen. En ik mag deze film draaien alleen voor een klein publiek en als het maar gratis is. En deze film zit auteursrechten, maar ik heb die recht om dat te vertonen. Moet even opstoppen.
Ucificativo toro di Kenepa. Ativo cresu curva cresu isoberbe. Nanti mas tawara ni film. Quem sabe tá autor e cantautor dia kan kita dia pieza. Hong Kong? Okay. Sa traita e cantautor. Pero la hora de componer, papier laufen, sa traita e salsva. Sa traita e cantautor. Kung tabay, sing-singa nada. Umamfela umphato weso surugia nama atochi suya pasuka kumakatana nikabachi Hello,
escucha. Mitad miradas pendejo. Panegen. La mitad no dioki. Liye. Kami biradas. Prometo que kung sa swipe mo akapana. Jadi nanti kita habis belum berpapu. Sigindra! Pamira! Sigindra! Yamani, Yamani, Yamani nami nomor Yamani.
Apo, vai que sobrana, então ele vai partir para riba para me ensinar. Volgens mij die 3 die waren weggelopen. Voor van de leider is een raadspersoon, zoals je zei. Maar ik kan volgende week weer werken. Mooi. Je moet je veel, hoe is het daarmee? Ik blijf brutaal, mijn zoon. De man van die strakke negerin. Sean, Mr. Bim com Sean, seu coffee passou? Zet hem maar op tafel. Ik kan het zo wel. Camila, chop na dengan nasi. Abono. Abono sige tra. Nanti kebucian siapa? Siapa kebucian lebih ke plantation ini?
Binnen. Mr. Bettenshow. Ik vraag u stemmen om zijn hand te kappen. Er zijn andere manieren. Sumapindi. Inabalik ko barko.
Okay. Sa ikabatay. Film. Un applauso per questa cabina. Pani ho itatuat. Nog een klein beetje uitleg geven, misschien? Of, oké. Ik was beneden bezig. Ja, nee. Ik was echt beneden bezig met de kinderen. Zometeen gaan de kinderen echt iets heel moois optreden. Ja, zeker. Ja, dat is goed. Nou, dames en heren, laat het eventjes zakken. Laat het eventjes zakken wat u net heeft gezien. Wie zegt van, ik heb nooit zulke beelden gezien? En je moet gewoon je handen durven op te steken, hè? Gewoon durf je handen op te steken. Als je nooit hebt gezien, heb je nooit gezien. Dat geeft niet. Maar dit was dus eigenlijk het leven op een plantage. En wat je net zag, was de plantage op Grote Knip, waar Tula dus eigenlijk de slavenopstand op 17 augustus 1795 begon. Het begon allemaal met tot 5 gemaakte slaven van plantage Knip zelf. Maar het werd steeds groter, omdat de anderen, de slaafgemaakten van andere plantages ook hebben gehoord. En dan dachten we aan zie, dan vormen we een unidad. Laten we een eenheid vormen om dus in alle voor onze vrijheid te gaan. Dat was de hele intentie. Ze wilden eigenlijk helemaal niks anders. Alleen maar hun vrijheid. Libertad, fraternidad, igualdad. Dat is wat ze wilden. En daar gingen ze eigenlijk voor. En je moet jezelf ook niet afvragen, heb ik een Tula in mij? Ik wel. Ik heb wel een Tula in mij. Want ik sta hier vol moed met jullie te praten om dit te presenteren. Elke jaar weer vol moed met elkaar om jullie Tula te organiseren. Continu alles organiseren, workshops om jullie en het publiek gewoon echt op de hoogte te houden. En daar moet je wel moed voor hebben. Maar toen ik klein was, ik kreeg heel veel pakslagen. Want ik, elke keer als mijn moeder wat zegt, ik zeg wat terug. Ja, ik wil mijn mening geven. Ik wil voor mezelf opkomen. Waarom niet? En de gewone kinderen mogen dat wel, hè? Ouders van jonge kinderen. De jeugd van 2009. Van 1990, hè? Waar zijn de ouders van 1990? Aha. Sommigen durven dit niet, hè? Hun kinderen mogen wel de mening geven. Zelf te veel. Maar wij mochten dat niet. Vroeger niet, hè, Malva? Waarom niet? Dat was disrespect naar je moeder. Je moet respect hebben, maar als je je mening geeft, is dat disrespect? Zelfrespect geven aan die niet eens je moeder bent. Want als iemand jou iets zegt, mag je nooit een antwoord geven. En dan krijg je een pakslag bij hun ook. Nou, die kreeg ik ook. Maar ik bleef zeggen wat ik wou. En ik bleef pakslag krijgen. Daarom heb ik een Tula in mij. Want ik ga ervoor.
Maar toen mag je dat niet. Die is jarig? Oh ja, die is hetzelfde als mijn leven. Waar zijn de ouders van 1990? Kom maar. Ik ben benieuwd hoe jij je kind nu zijn mening laat geven. Want zoals je net zag in het film, als je naar de zon kijkt, moet je je hoofd naar beneden. En sommigen doen dat nog steeds. Als je met elkaar praat, dan kijk je zo, kijk je nog steeds niet echt recht in je gezicht aan. Zo, zo. Oké, moeder van 1999, kom hier, want dan kan man van jou zien. Als jouw kind zegt, als jij zegt, we eten vandaag brood met kaas. Dat was het niet. Hij krijgt een keuze. Tegenwoordig krijgt hij keuzes. Ja. Ik vraag aan hem, wat wil je eten? Bijvoorbeeld macaroni of eten naar patat. Ik vind dat hij ook een keuze moet hebben. Hij moet de vrijheid hebben om zelf te kunnen kiezen. Want bijvoorbeeld, ik ben nou oud genoeg. Ik kan kiezen, oh vandaag ga ik naar McDonald's. Maar hij is nog klein. Kijk maar op het gezicht. Hij is nog klein, dus ik geef hem ook de keuze. Ook bijvoorbeeld met kleding. Ik kies bijvoorbeeld 3 paar en uit die 3 paar kiest hij zelf wat hij wil dragen. Ja, maar hoe gaat het nou bijvoorbeeld, als jouw kind, heb je ook meningsverschil van dat man? Ja hoor, ja, zeker. Ga je discussie aan met je kind? Tot bepaalde hoogte? Tot bepaalde hoogte, ja, want dan kan hij wel blijven. Noem een voorbeeld, want man wil dit weten. Noem een voorbeeld. Pas geleden heb je discussie gehad? Ja, dus eigenlijk elke dag, maar hij zit ook in een leeftijd. Wat een leeftijd? Hij is bijna 5. Ja, niet echt discussie, maar hij wil iets te zeggen. Nu maak je me al echt ziek, geef ik niet. Nee, ik ga niet van, oh, je leest niet en dan gelijk. Nee. Heb je je kind ooit geslagen? Een pakslag gegeven? Ja hoor. Ja? Geloof je in een pakslag, dat woordje? Ja. We hebben ook pakslagen gekregen en we zijn er nog. We hebben ook gekregen. Oké. Maar ik geloof meer in het praten, maar ik ben ook pedagogische medewerker. Dus dat geeft ook een andere kijk op de opvoeding, denk ik. Ja. En ik denk ook in, want ik ben van 21 jaar. Toen ik nog klein was, had ik ook niet zoveel te zeggen, maar ik denk dat de opvoeding toen al begon te veranderen. Want mijn moeder zei van ja, toen ik klein was en ik ging naar school, ik kreeg gelijk lineaal op mijn vinger en wat er is, dat is zo. Ja. Helemaal geen inbreng. Nee. Dus de tijden zijn veranderd. Ja, de tijden zijn veranderd. Ja. Dankjewel voor dat. Maar ziek wordt. Geef maar een applaus. Ja. Over pakslagen gesproken, want dat zei ze. Maar dat zagen we in de film toch ook. Die man kreeg ook een pakslaag. En ik ga die discussie nu ook eventjes niet aan, want het wordt natuurlijk wel heel moeilijk. Van de jeugd, of de mensen van vroeger, er kreeg je pakslaag inderdaad, als je die luisterde, dan nu praten ze. Dan moet je praten. Nee, waarom doe je dat nou? Je moet luisteren naar je moeder. En als je dit. En toen de tijd niet, maar mensen, even zonder grap, die pakslaag die je daar ziet, dat hebben wel onze ouders overgenomen. Oké, mevrouw. Abuso. Dat wordt een pakslaag. Abuso, abuso. Was dat een beetje hetzelfde in de film? Was het een beetje hetzelfde in de film? Nou, pakslaag tot een post. Een klap. Zie je wat aan mij trekt? Met de riem, het man zei met de riem. Ja, met de riem. Heb je een pakslaag gekregen toen klein was? Iki. Manema yung biyan, kakiraya mas. Kaya kasi namin siya, tres yan. So, Dankjewel, dame. Oké, we hebben net de legende van Boetjetil gezien. Wat je net zag is dus inderdaad dat het leven op de plantage keihard was. Mensen moesten dus ook eigenlijk keihard ploeteren in de zon. Maar hij kreeg ook straf en hoe die straf werd verdeeld. Onze thema van vandaag is inspiratie en courage. En de kinderen komen zo naar boven. Inspiratie, dus de kinderen zijn er al. Oké, inspiratie en courage. Ik liet eigenlijk dit film zien. En ik ben benieuwd, ik wil 2 mensen vragen van joh, wat wil je kwijt over deze film? Wat wil je kwijt? Wat denk je, ik heb dit nu gezien en ik wil dit zeggen. Handje omhoog, ik kom naar je toe. Wie wil wat zeggen? Laat u maar staan, mevrouw. Zeg uw naam. Ik ben Lees de Verder.
wat ik wil zeggen is dat we moeten vooruitkijken. Wat er gebeurd is, natuurlijk doet het pijn als je dat ziet. Want het is wel met ons gebeurd. En nu wordt het duidelijk hoe het is gegaan. Dat hebben we nooit op school gehad vroeger. En dat moet geheeld worden. Want je kan de tijd niet terugdraaien, maar het moet ook de kinderen onderwezen worden die op school zitten. En de opvoeding begint thuis, maar ook op school. Dus de scholen moeten ook op de hoogte worden gesteld dat wij hier zijn omdat we daar waren. En zo is dat. En we moeten het met elkaar samenleven. Dankjewel. We moeten met elkaar samenleven, ook hier in Nederland. Nog iemand? Wil iemand wat kwijt? Want je zit hier voor Diadi Tula. Wil je wat kwijt, Fabian? Kom maar een beetje, papiermens, Nederlands goed, kom maar. Meneer Ja is aan het voorbereiden. Ik heb zo meteen de kinderen, 1 minuut kinderen. Rita, dat draait even. Vida sendo um momento. E como assim a gente é película, não que como assim só. Minha experiência é película, mas também da onde é figurante não, então gravando e obra of e filme que estava da Wopi brutal em solo ângulo. Eta tudo para assim, mas estava da onde momento não como ator Wopi era uma reflexiva com você a vida de assim aqui com antes da vida o sota se mede se come então o que mais se dieta ou nós vamos fazer aqui mais vamos seguir vai adiante então unimassa você também ora cubo va que bomba da se você vai evitar que bisa aqui go. Dank je, Fabian. Dank je. Nou, niemand durft wat te zeggen? Nee? Jij wel? De laatste, de kinderen staan te popelen. Kom eraan. Mijn naam is Luelle. Ik ben 68. Ben ik ook geslagen met een riem, met een stok, met een zweep. En zeg het. Maar wat ik wil zeggen is, natuurlijk moeten we vooruitkijken. Dat vind ik goed. Maar we moeten ook helen. Er zijn nog zoveel families waarin toleration layers, dat mensen broers en zussen praten niet, dat ze verschillend behandeld zijn. En dat moeten we, denk ik, daar moeten we beginnen. Vooruitkijken, dat soort dingen oplossen. Al die trauma's. Kijk, soms heb je, oma heeft een leven gehad, je moeder heeft hetzelfde leven gehad, jij hebt hetzelfde leven gehad. Blijf door. Dus we moeten het stoppen. We moeten het doorbreken, dankjewel. Wat u zegt, het blijft herhalen, hè? Gisteren had ik een storytelling in Utrecht. Was een Nederlandse mevrouw. Die zei, ik heb in de jaren 70 geleerd dat witte mensen, blanke mensen waren superieur en de gekleurde mensen waren domme mensen. Op school hier in Nederland. Hier in Nederland, 1970. U schudt ja, meneer. Herkent u dat? Nee, de meneer achter u. Heeft u ook op school gezeten en dat meegekregen? Bij u op school niet. Heeft u wel iets geleerd over de slavernijverleden op school? Echt heel weinig. De geschiedenis dat is gewoon niet goed. Dat was, ik zat in de jaren 60, jaren 70. Ja. Waar zat u op school? Eerst in Uithoorn, daarna in Amstelveen. Nog wel een beetje dichtbij de stad. Wat vond u van de dag? Wat vond u wat u net zag? Deze dag? Oh, die film, ja, heel heftig. Heb je ooit al eerder zo'n film gezien? Ja, wel. Was niet chockerend? Blijft chockerend. Ja. En dat u er bent. Oké, nou wat u zegt, het blijft generatie op generatie. Als we daar niks aan doen, als we het niet vertellen, gaat het ook weer gebeuren. Oké, dames en heren, vandaag hadden we een kindereditie beneden. En de kinderen hebben dus een aantal workshops moeten doen. Ze hebben een vuist gemaakt. Ze hebben ook de vrijheidsvogel getekend. De kinderen hebben dus ook geknutseld. Maar wat ze vooral hebben gedaan, is ze hebben ook een muziek geleerd. Die ze dus nu komen presenteren. Hoe zal ik deze groep noemen? Dames en heren, geef een groot applaus voor Tula Kids! Daar komen ze.
De Tula Kids uit Rotterdam. Kom maar, samen met de muzikanten. Ze hebben net beneden wat geleerd. En dan komen ze dus nu even naar voren. Zie je allemaal netjes in de rij. Geef een applaus, joh. Ik heb heel snel de Tula Kids gevormd. De muzikanten gaan zich klaarmaken. Jena is ook alvast aan het klaarmaken, neem ik aan, Dino. Want we moeten om 9 uur eruit. Oké? Wie gaat de kinderen begeleiden? Tante Mary, Tante Mara, Tante Shashituska. Allemaal amigo di Tula. Ja, zwaai de mama, papa, zwaaien. Zijn jullie er klaar voor? Ja, oké dan, Amari, oké dan. Oké, weten jullie wel wat je moet zingen nog, hè? Oké, jullie weten de tekst nog. Oké, Tante Mary, jullie blijven erbij staan. Een beetje roffen. Komt-ie! Wetula me konupa wetula, ay tula tanyora no sta konupa kutula. Wetula me konupa wetula, ay tula tanyora no sta konupa wetula. Wetula me konupa wetula, ay tula tanyora no sta konupa wetula. Wetula me kono pa wetula, ay tula kalbucha no sta kono pa wetula. Wetula me kono pa wetula, ay tula kakore no sta kono pa wetula. Wetula me kono pa wetula, ay tula kakore no sta kono pa wetula. Wetula, kono pa wetula, ay tula tanyora no sta kono pa kutula. Nog een stukje. Wetula me kono pa wetula, ay tula tanyora no sta kono pa wetula. Wetula me kono pa wetula, ay tula kalbucha no sta kono pa wetula. Wetula me kono pa wetula, ay tula kakore no sta kono wetula. Wetula me kono pa wetula, ay tula tanyora no sta kono pa wetula. Nog een applaus voor de Tula Kids uit Rotterdam. Kijk eens, vandaag hebben ze ook een heldenmuur. Elke kind heeft een vuist gemaakt. Op die vuist staat: ik toon moed door lief te zijn voor elkaar. Ik toon moed om op te komen voor wat eerlijk is. Ik toon moed door op te komen voor mijn vriendin. Ik toon moed door anderen te helpen. Dus elke kind mag eentje uitkiezen. Ze hebben ook getekend en ze krijgen allemaal een certificaat Amigo di Tula. En de eerste die ik naar voren roep is Amari. Amari krijgt ook nog een foto. Je mag hier staan, dan kan je een foto maken. Bij Adonis kan ik hier aan deze kant staan. De volgende die een certificaat krijgt is Azaya. We hebben ook een certificaat voor Riona. Wat een mooie naam hebben ze allemaal. En Gimona. Wie is dat, Gimona? Dat is al naar huis. Gimona. Kijk, Gimona, jouw certificaat. Ik krijg nog wat lekkers. En we hebben nog een certificaat Amigo di Tula voor Chadale of Chadali. Jadali, Aro. Heb ik ook mee gedaan. Amigo di Tula, Kayla. Amigo di Tula, ben je ook? Zeker
Kaden is al naar huis. Kaden, sorry, Kaden. Nog. Oh, Kaden, oh. I'm sorry, ik heb jouw naam verkeerd. Daarom wil je alsjeblieft Kaden. En we hebben een certificaat voor Pizza Vino. En wie is Nora? En een certificaat voor Nora. Weet je, er hebben ook volwassen mensen meegedaan, hè? Wie is Shakira? Wie is Shakira? Ik heb certificaat voor Shakira. Jij heeft mooi gekleurd, je hebt mooi gekleurd, Shakira. Jij bent ook amigo die toe. Kan iemand die scherm eraf halen zo? En ik heb ook Noah. Wie is Noah? Noah is al naar huis. Noah, ben je hier? Nee, Noah is niet. Alena heb je ook. Alena, je hebt ook een certificaat amigo die toelaat. Die mag je zo ophalen. En natuurlijk hebben ze ook een vuist. Oh ja, jij wil ook wat. Kijk eens. Ik heb een compilatie gemaakt van alles wat wij net hadden geschreven. Ik heb nog wat toegevoegd en ik heb iets moois ervan gemaakt. Oké? Nós trabalhamos esse conteúdo comigo. Moed. Kom op voor jezelf. Laat weten dat je aanwezig bent. Kijk elke dag opnieuw naar je toekomst. Het is tijd. Stop met praten en doe. Accepteer wie je bent en triomfeer. Hou van jezelf. Wees trots van wie je bent. Strijd altijd voor vrijheid, eenheid, rust en liefde. Denk eraan, ik en jij zijn samen één. Verenigd zijn we sterk. Verdeeld zijn we verloren. Dus laten we samen sterk staan om de keten van slavernij te doorbreken die ons verankerd houdt om de vrijheid te bereiken. Ik wil, ik kan, ik ga ervoor. Essa aqui tá muito nossa forma. Nós estamos dele para a história. Nós estamos tete, nós estamos cienete e nós estamos lá no Pueblo Mira e com a AUE junto nós a construir. Thank you para você coragem. Então guardo traduzir na papiamento da. Thank you para você coragem. Um aplauso para nós acompanhantes lá. E me dá bem acabou sendo um grupo. É um grupo novo. Sudah berta. Yenaya. Grupo Yenaya. Na una minsa pero nanta bien assim. Nanta bien na mostrando um tique de ritmo para nos clausurar a noite aqui. Grupo Yenaya formava diferente músico e cantante na algum aluno de Vidabe. Você vai por sim, nada de tanto para nós. E daqui Kante nos ko ibigay musika ng por derecha, logi ko nandito derecha on stage gina.
mesa comprei. Mas de me grupo também mesa para comprei. Além de que você me que vai passar por lá. Yes, yeah, yes, yes. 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 Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. You. Yes. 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 Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Go. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yes. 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 You. Jangan, jangan lupa sedikit dengan listrik balik. Kalau suatu lo kaya ini ti, bisa tadi kita ada vendiendo. Yes. Quanto tayo? Danke. Okay? Produkto pagkabay. Araw produkto aqui. Yes. Yeah. Yes. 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 Ze zijn allemaal natural. Met alles natural. Kijk hier. En zeg je daar, neem face, wash, kos paboli pela cara, kos lang, echt natural. Para sa masang kumpra na bom price. Ando po scan, may QR code ito, ang ginanser ka changes. Ito super sophisticated. Aqui vai na nossa team boss lady conheci. Yes. Essa aqui tem, Robigos, que duro para ti? We meeting purpose mag-leer meeting complex ya pero bandera Yapero, bandera, tombas também. Isso não importa, passa. Compra na bom price. Mira que todos estão bonitos aqui, mira aqui, mira aqui. Mira aqui. Ele é um souvenir, tekens. Vandaag alleen, voor mooie prijs. Special prijs hier vandaag. Kom op mensen. Kom op. Voor contributie ta ook importante. Aqui vai na nossa senhora também aqui. E a senhora aqui? Acabei não tocar, acabei não crescer, um pouco diferente. Indiferente manteca, você tem que dizer que não vou poder também na hora de tacar. Dus você não passa aqui na. Não sei se ela de pica na aqui. Onde é que pica na? Na wadai, kanai, atau mau tanya trio aja. Kebalame. Vou passar por uma pica também.
Mira aqui, você come pica aqui, não? Aqui rato bom por cinta, show. Aqui rato bom por cinta. Nós estamos aqui banda aqui com mais, nós temos aqui banda não. Aqui banda nós temos costuche aqui nós temos. Nós temos aqui na senhora aqui nós temos. Lá nós suar mami aqui mami tem na venta. Cocada de color, cocada preto. Sabe, com cara de color, tá preto, letter, com leite. Mira aqui, tremendo tentalaira aqui da esta bom. Passa. Aqui banda aqui nós estamos aqui, nós estamos Fica dando uma gotinha. Sorry? Ik heb hier tegels, ik heb mooie tegels met verzekerde teksten. Ik heb hier een Afrikaanse opbellen, heel mooi gemaakt, door een meme. En voor de rest heb ik allemaal leuke stickingen, armbanden, rugprijzen en heel erg mooi. Ik heb armbanden, de rest heb ik alles leuk Tremendo aqui, arrombante aqui, Rencio Reia, maneira de africano, todo tipo de coisa aqui. Cartina bonita também como vou vender. Então aqui nós temos o famoso kleurboek. O kleurboek die Oosterfeest Curaçao. Então com o kleurboek die Tula, strijder voor de vrijheid. Também nós temos aqui na venda, aqui na... Que men niet passa nu, aqui nós temos mira. E hoofddoeken dan. Nós temos de tiki, chal. Boa noite. Aqui também tem diferentes tipos de chal. Eu tenho que prometer que não é chal de quebracha. Yes. Maneira, eu acabei contando que quebracha tá palo muito forte. Yes. Informação, né? Também tem chal de flamboyante, assim, na cabeça. Kita para a energia, para a criatividade. Essa aqui da Fabiana traz o pet de aia moderno, pero é flamboyante. Dus você passa, que não dá conta você mais, e que eu tenho que deixar, você não pode afirmação também. Ok, afirmação anda tremendo, bom? Também de... Onde está ele aí? Ok, Shona. Zabor, assim, usa de pista também. Iedereen mag meedansen. Ok? Anto Yenayaka. Ready pa yun ang musnang. Yenaya, bumakti, yan numa. Yan ang tour kami na. Yan ang publiko. Anto. Publiko, taklapan o si Yena? Cheese check is sound durato. Yenada que daí é nacional, depende. O cuenta com sobrar. Nada vai ser sound check com rato, nada vai ser sound check. Tava na show para começar. Não vai três top, não vai dar show, espetáculo. Sabe compreender? Depende, não tá warm up problema. One, two, testing. Suena más así, un que dos, que tres. Check, vamos a arrancar, ¿sabes? Estamos a un tremendo show.
Então nós sabíamos a apresentação, nós sabíamos o show. Espectáculo. Espetáculo. O Bordeaux School, com a Esse. Hindi di lose yung scenario, hindi lose yung stage, hindi di lose. Agradeceu. Olha, tingnan ko tingin sa lose yung scenario, lose, hindi di lose yung scenario kami.
Libertad, égalité. Hij nos doorweg liever. Hij nos doorweg liever. Libertad, égalité. Nos doorweg liever. Hij nos doorweg liever. Brinca pa nos saber. Hij kan doorweg brinca pa nos saber. Oh, libertad, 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 égalité. Vrijheid en gelijkheid. Nou, dat is ongelukkig gebeurd met mijn laptop. En alles is weg. En nu gaan we weer beginnen. Libertad, égalité. Gelijkheid en vrijheid. Het woord dat als eerste werd uitgesproken en het woord dat nooit meer werd teruggenomen. Op 17 augustus stond één man op, Tula, wetend dat de strijd bijna onmogelijk was, maar vastbesloten om niet langer te buigen. Libertad, égalité was gewoon geen droom. Het was een keuze. Een daad van pure moed, lef en courage. En precies daar begon het, 17 augustus. De dag waarop stilte brak. Vanaf die dag was er geen weg terug. De strijd was begonnen. 17 de agosto, ora bella bati. In
Natibu nanga reuni, utu nanga reuni, natibu nanga disi, kawe liberata star. Hoje ngai passar, ora bela sona, tete leva, refeição. Natibu nanga reuni, utu nanga disi, kawe besi. Dia na baba, dia na baba, Ze waren gelovig. Tula ook. Toen de priester hem wilde laten buigen, zei hij: maar Adam en Eva leefden toch ook vrij? Vrijheid was geen zonde. Het was hun recht. En dat geloof droegen zij, dag na dag, als bron van moed, als adem voor de strijd. Daarom zingen wij nu Plegaria. Deus, dá-me força para me viva. Deus, dá-me força para me dar. Trando e por no calor. Guiando mi país de progresar. Dios, la vida independiente. Sin sabor quiero ficar. Vení santo, sin vaya, también está mal para. Dios, dame fuerza para mi paz. Dios, dame fuerza para mi paz. Mi coloca tirando mi país de progresar. Dios, dame sin sabor, quiero vivificar.
Tijdens de strijd stopten Tula en zijn mensen bij Santa Cruz. Daar kregen ze een drankje, agua di juramento, gezworen water. Dit was een mengsel van een plantensoort, rum en bepoederde geitenhoorn. Dit bedoelt om kracht, vastberadenheid en spirituele bescherming te geven. De planten droegen ons, toen en nu. Ze genezen, ze kalmeren angst, ze openen wegen naar liefde, geld, kracht, noem maar op. Dit is onze ode aan de planten. Yerba Santo.
En dos placas zombie. Oké, we gaan door. Hoe is het tot nu toe? Lekker? Oké. De strijd van Tula gaf ons meer dan geschiedenis. Naast de moed die hij had getoond, luisterde hij naar die stem. Die stille stem, diep van binnen, die spreekt wanneer het leven zwaar wordt. Die stem die hem de kracht gaf. En die kracht dragen wij verder. Voorzang. De kracht die ons blijft optillen. Origineel van Iselin Kalister, maar in de vorm van Yenaya. Voorzang.
Uit kracht groeit trots. Trots op ons eiland. Ons Curaçao. Nou moet je nog grito para Curaçao, Waar we ook zijn, hoe zwaar onze geschiedenis ook draagt, wij blijven strijden voor ons eiland, voor onze mensen, voor alles wat ons maakt tot wie wij zijn. Tula gaf ons de moed en de inspiratie. Wij dragen de trots. Wij nodigen uit voor dit nummer op het podium Ebony Albertus met haar nummer Patria Stima. Ja, jullie gaan niet.
Por favor, Ebony alertes. Onze taal, papiamento, draagt onze ziel. Papiamento, geboren uit strijd, gedragen door generaties. Tula vocht voor vrijheid en vandaag vechten wij voor de stem van ons volk. Want een taal is geen woorden alleen. Het is emotie, waardigheid en identiteit. In 1968 werd mijn moeder geschorst voor het spreken van papiamento op school. Kijk waar we nu staan. Advocaten op dit moment eisen dat onze taal eindelijk gehoord wordt. Weer trots op papiamento. Of nou? Het is onze geschiedenis en onze toekomst. Papiamento.
Simula papiamento. En nu komen we helaas tot het laatste nummer. Een ode aan onszelf. Wij heten Yenaya. Onze groep heet Yenaya. En de muzikale kracht achter deze avond. Dank aan de organisatie en een speciale dank aan Vani Hoi. Applaus voor Vani alsjeblieft. De hele avond in elkaar heeft gezorgd. En voor het vertrouwen en het openen van deze ruimte. En aan jullie publiek, dank voor jullie aanwezigheid. Mogen deze avond jullie inspireren om onze cultuur als moed en kracht te blijven dragen. Zoals Tula ons heeft nagelaten. Bedankt en wel thuis voor straks. En Kita bisa bersama, kalau kita langsung, bahasa ya kasih, kita sering memiliki, sungguh pun, sungguh nopor, bahasa ya kasih memiliki mana lagi? laten we het feest afronden met samen dansen. Yes. Master, tante kita compleet aqui. Master tante, o chamo. Ano ako ba sa saya pinili? Ito yung sasayin ko. Manera ang ola, asing at asona, bukod ito obra, magulat ka din soma. Ang tatansin ko. Ating, ha, basta, ito sila. Oh, umega, basta! Manera ang ola, asing at asona, bukod ito, oh mama, magulat ka din soma. Ang tatansin
Shonantur. Un fuerte aplauso para Iena Yashanan. Espectáculo de Haití. Es un espectáculo. Die augustus. Iena Ya. Di Tula. Onze clausurele con grupo Iena Aya. Iena Ya Ayena Bosende. Bosende Ayena. Ay, ay, ay. Basta tingnan mo Candela, doon sa tigil na yan. Nasa ulo lugar, Candela, tingnan lugar, sa ginasa ito lugar, pero yung ambiente que nasama, sa ito ang importante. Donamos ang presencia de la altamente apreciar. Entonces, escucha palabra de nuestro organizador, palabra de clausura. Tanto vamos a presencia de aquí en allá. Vamos a estar para entendernos con el Tushiri, con la historia de los países. Anto, ito lang kamo sa Delmandi, Margaret Ivani. Boa tarde, boa noite. Danke por sua presença. Danke, Natura, a compassion ng quase